Wie in de laatste maand van het jaar de horeca met een bezoek vereert, zal op het menu niet gauw de Amerikaanse veenbes tegenkomen. Nee, wij gebruiken liever de Engelse naam cranberry. En op Terschelling spreken ze van cranberries, want daar groeien ze. Het is merkwaardig genoeg de enige plaats in Nederland waar die bessensoort voorkomt. En per jaar halen ze gemiddeld zo'n 30 ton van de velden achter de duinen. Dat gebeurt zo omstreeks half oktober. En men gebruikt er een houten harkbakje voor, waaraan een stalen vork is bevestigd. Wie op Terschelling vraagt hoe de cranberry daar is gekomen, krijgt het verhaal te horen dat na een schipbreuk omstreeks 1839 vaten op het eiland aanspoelden, die door strandjutters de duinen in werden gerold, met de bedoeling ze daar open te maken. Maar toen de jutters de deksels eruit geslagen hadden, bleken de vaten zulke zure bessen te bevatten dat ze ter plaatse achterlieten. En van dat moment af zouden op Terschelling de cranberries zich hebben vermeerderd. De echtheid van dit verhaal valt niet meer na te gaan, maar een feit is dat er nu elk jaar geoogst kan worden. Zoals gezegd, gemiddeld zo'n 30.000 kilo, die de basis vormen voor een kleine industrie. Eerst worden de bessen op horren in de wind gedroogd. Als ze vervolgens op grootte gesorteerd zijn, worden de beschadigde en zieke bessen eruit gehaald. Een werk dat een man als Jan de Post al meer dan 70 jaar doet. Een deel van de bessen wordt dan zo verkocht, maar zeker 40% wordt verwerkt tot jam en kompot, waarbij ze met suiker gezoet worden. In de fabriek staat een moderne afvulmachine die zo voor de feestmaanden zo'n 20.000 potten vult. Maar er wordt ook nog een ander gebruik van de cranberries gemaakt. Ongeveer 40% is namelijk bestemd voor wijn. Na het kneuzen en persen van de bessen laat men het sap, na toevoeging van een suikeroplossing, ongeveer 2 maanden in grote vaten gisten en vervolgens 6 maanden rijpen. En zo krijgt men van de jaarlijkse oogst ook nog eens zo'n 50.000 flessen wijn, die als Terschellinger cranberrywijn in de handel wordt gebracht. Het is een tafelwijn die ook in ons land in sommige restaurants geschonken wordt. Voor wie weet dat dit dus een Nederlandse wijn is, kan dat aan een maaltijd mogelijk een geheel eigen bekoring geven.